op de achtergrond het bejaardentehuis De Goederij, waar wij mevrouw Pol gaan interviewen. Hoe bent u hier gekomen? Ook hier in de Helder gekomen, hè? Ja. Dat was in 1950. Met mijn man. In het oude rusthuis. Waarvoor bent u hier gekomen? Omdat ik ouder op die goed was. En ik kon niet meer zoveel werk doen. En mijn man verlaat altijd maar weer naar de Helder. Ik zeg, nou, als ik daar terug te komen kind, dan gaan we het allemaal niet doen. En dan was hij weer eens een hele band dat hij in de Helder was. Ja. En dan komt hij als huisvader van mij. Toen kende ik hem nog niet eens, maar dat is veel ouder dan ik. En ik kwam weer zoveel mensen tegen op straat. Hoe ben je weer? Meneer Paul, dan ben ik blij dat je ziet. En daar leef ik helemaal op. Hoe lang heeft uw man in Den Helder gewoond? Van kind af aan. Mijn man was elders. Oh? Helemaal. Ja. Hij was de 14e van zijn moeder. De laatste, 14e kind. Oh? Een sterke man. Geweldig sterk van die man. U had nooit verwacht dat u 90 zou worden? Nooit. Ik ben altijd zwak geweest van kinderbaan af. We zeiden dan nou, dat is geen beleid, hoor. Dat wordt niks. Want als ik ben mijn moeder er ook. Dan sliep ik ook alweer. En we zeiden de dokter, de vader, zuster. Nou, dat kindje lijkt altijd van moe. Ze slaapt, we drinkt even, ze slaapt ook alweer. Hebt u veel vrije tijd? Heb ik vrije tijd? Ja. Ja, ik kan doen dan later wat ik wil. Waar besteedt u die vrije tijd aan? Aan het lezen en uitkijken. En zo'n bezoek ontvangen. U krijgt veel bezoek, hè? U krijgt veel bezoek? Soms wel. Op hele weer niet. Het hele ongeluk. Ja. Komt er niet heen? Ja, dat zal ik. Ja. Raad, hè. Daar kijk ik veel. En daar maak ik hele avonturen mee. Ik had een tijdje geleden nog een keer. Toen was een jongen die ging met een meisje. Meisje wou niet. Pakte bij de arm. Nee, ze duwde weg. Ze wou niet. Ik heb hem weg. De volgende dag zag ik het allebei aankomen. Nou, een klein stukje. Maar ze keren weer om. En ze ging door. Ze wou niet. Ik dacht dat twee keer. De derde keer, toen liep ze eventjes met hem door. Denk ik, kijk, kom toen naar de liep. De vierde keer, toen liepen ze naar elkaar. En de vijfde keer, toen had hij aan zijn arm. Dat ik helemaal die liefdesgeschiedenis meegemaakt. Ik kende die mensen niet.